Dit is Nyunsu Fusranang. Gayoil geen verhoging van brandstofprijzen bij tankstations in Suriname. 9 nieuwe ambassadeurs beëdigd door president Jennifer Siemens. 5 miljard Surinaamse dollar extra op aangepaste staatsbegroting. Tekort blijft toch 10 miljard. Ambtenaren krijgen overbruggingstoelagen in 1 keer uitgekeerd. VES komt met voorstellen voor productiebeleid na overleg met president Siemens. Yogi steunt geen enkele gewezen minister. Wij schieten tekort om na te komen wat wij hebben beloofd, dat zegt William Wedu over hoge salarissen van DNA-leden. President Siemens ontvangt 6 nieuwe ambassadeurs. Samenwerking met diverse landen besproken. 4 DNA-leden rommelen opnieuw aan topstructuur OM. Minister Misikaba voorziet goede toekomst voor AZP. Consument kan nu prijscontroles doen met QR-code van Ezoti. Gayoil meldt dat er geen verhogingen in Suriname zijn geweest van brandstofprijzen bij tankstations voor benzine, diesel, kerosine en ULSD. Het bedrijf wijst op onjuiste en misleidende berichten over prijsstijgingen en roept iedereen op deze te negeren en alleen de officiële prijzen te volgen. Foute informatie kan het vertrouwen van het publiek schaden. Gayoil werkt volgens strikte regels om transparante prijzen te waarborgen en samen met autoriteiten te zorgen voor een stabiele brandstofvoorziening en eerlijke prijzen in Guyana. In een ceremonie op het presidentieel paleis zijn vrijdag 13 maart 2026 9 nieuwe ambassadeurs beëdigd door president Jennifer Siemens. Buiten de paleismuren zijn er kritische geluiden over de waarde van deze diplomatieke posten. In tijden van economische moeilijkheden vraagt men zich af of deze benoemingen een goede investering zijn of slechts dure tradities met weinig resultaat. President Siemens benadrukte dat de ambassadeurs resultaatgericht moeten zijn en gericht op economische diversificatie. Critici wijzen erop dat veel diplomatieke posten vaak politieke beloningen zijn met hoge kosten en weinig economische opbrengst. De samenleving vraagt om een zakelijke aanpak van diplomatie. En het is belangrijk dat de nieuwe ambassadeurs strenge evaluaties ondergaan. Onder het toeziend oog van vicepresident Gregory Rusland en minister Melvin Bauva legden diplomaten als Vanessa Tsinji Lee, Beijing, Pearl Aprasong Paulus, Parijs, Genia Lang Corinde, Havana, Marciano Armaqueto, Bruxelles, Ik Antonius, Brasilia, Hanisha Jairam, New Delhi, Georgette Elias, Caracas, Marlon Mohamed Hussein, Washington DC en OAS en Michel Kerpens, VN New York, de eed af. De regering werkt aan een wijziging van de staatsbegroting met extra inkomsten en uitgaven. Er wordt verwacht dat er ongeveer 5 miljard Surinaamse dollar aan extra inkomsten kan worden gegenereerd, maar het tekort blijft bij 10 miljard Surinaamse dollar door gestegen uitgaven. Dit tekort is deels door sociale maatregelen om de koopkracht te ondersteunen met kosten van ongeveer 1,8 miljard Surinaamse dollar voor 2026. De regering hoopt op extra inkomsten door intensievere belastinginning. Minister van Financiën, Adeline Weineman, zegt dat hervormingen in de Belastingdienst belangrijk zijn om de inkomsten te verhogen. Ambtenaren en leerkrachten krijgen de overbruggingstoelagen nu in 1 keer uitbetaald in plaats van gefaseerd. De regering besloot na gesprekken met vakorganisaties om deze uitkering per eind maart te verstrekken. Het is nog onduidelijk of sociaal zwakkeren en mensen met een beperking dezelfde behandeling krijgen.
Sergio Akiemboto, Chief of Staff van de president, gaf aan dat de oorlog in het Midden-Oosten wordt meegewogen in hun besluiten. De regering zoekt naar manieren om de inkomsten te verhogen, vooral door effectiever belasting te innen en onnodige uitgaven te verminderen. Ambtenaren die niet werken, maar wel hun salaris krijgen, worden aangepakt. Harde werkers moeten beter beloond worden. De Vereniging van Economisten in Suriname, VES, zal binnenkort concrete voorstellen voor het nationale productiebeleid aan president Jennifer Siemens overhandigen. De VES wil hiermee het ondernemerschap en de economische weerbaarheid van het land verbeteren. Tijdens een bijeenkomst bespraken de VES en de president onder andere de stijgende brandstofprijzen, extra staatsinkomsten uit olie en het schuldenbeleid van de regering. Een zorg is de impact van hogere brandstofprijzen op de Surinaamse economie, die vaak leidt tot bredere prijsstijgingen. De VES pleit voor gerichte ondersteuning voor kwetsbare huishoudens in plaats van algemene brandstofsubsidies. Tevens kunnen extra olieinkomsten helpen om de negatieve effecten voor deze groepen te verzachten, mits er transparantie is over de besteding. Daarnaast werd het schuldenbeleid en de toekomst van staatsbedrijven besproken. De VES vraagt om plannen voor de aflossing van schulden en de mogelijke privatisering van staatsbedrijven. Ook het nationale productiebeleid met aandacht voor de agrarische sector en voedselzekerheid was onderwerp van gesprek. De VES benadrukt de noodzaak van integriteit en goed bestuur in deze context. Mahinder Yogi, assembleelid van de VHP, zegt dat geen enkele ex-minister op steun kan rekenen bij de behandeling van de wet in staat van beschuldiging in de Nationale Assemblée. De VHP hecht veel waarde aan de rechtsstaat en gaat voor de in staat van beschuldigingsstelling stemmen. De PG heeft 3 zaken voorgehouden aan het parlement om die in staat van beschuldigingsstelling een feit te laten zijn. En het gaat om minister Hoefdraad, het gaat om gewezen minister Hoefdraad, het gaat om gewezen minister Bronto Somoharjo en het gaat om gewezen minister Riyad Noor Mohammed. Over Siudin kunnen we duizend zeggen, maar zolang we geen feiten hebben, moeten we even voorzichtig zijn. Begrijp je? En laat me zeggen dus dat het parlement, ik hoop dat het parlement haar werk doet zoals het parlement haar werk moet doen. En dat het Openbaar Ministerie ruimte krijgt om door te gaan met die vervolging. En afhankelijk van het resultaat van de vervolging, zullen we het eindresultaat zien. Ja. Wij zijn de partij van rechtsstaat en rechtsstatelijkheid en wij gaan voor die rechtsstaat. En al is Noor Mohammed van de VHP, wanneer die in staat van beschuldigingsstelling komt, gaan wij voorstemmen. Zoals die formulering luidt vanuit de PG, zoals die is binnengekomen. In elk geval worden ze verdacht van strafbare feiten die ze gepleegd zouden hebben in een ambt als minister. Laat me dan zo dat samenvatten. Dat er verder onderzoek gewenst is vanuit de zijde van het Openbaar Ministerie. En die ruimte moet geboden worden. Wij komen vanuit een partij waar rechtsstaat en rechtsstatelijkheid wij dat hoog houden in de vaandel. En wanneer het op de agenda is, gaan wij voorstemmen voor die staat van beschuldigingsstelling. Er is een besluit dat bij meerderheid moet worden genomen in het parlement. Wij maken de meerderheid niet uit. Het is de coalitie die meerderheid uitmaakt. Maar wanneer die in staat van beschuldigingsstelling op agenda is, gaat de VHP-fractie voorstemmen. Het Openbaar Ministerie heeft niet aan de VHP gevraagd om mee te werken. En het Openbaar Ministerie heeft niet aan ABOP gevraagd. Niet aan de NPS, niet aan de NDP. Het Openbaar Ministerie heeft aan het parlement gevraagd om die in staat van beschuldigingsstelling te verlenen. Dus het Openbaar Ministerie praat niet over politieke partijen.
Ik heb u net gezegd, wanneer het gaat om de VHP-fractie, gaan wij voorstemmen. En ik hoop dat elke partij zo die inborst heeft, die democratische inborst heeft, en dat daarvan blijk zal geven. En dat we voorstemmen met z'n allen. En dat het Openbaar Ministerie haar werk verder kan doen. Dat is het, niks anders. Dus laten we geen dingen zoeken die er niet zijn. Wij verlenen die in staat van beschuldigingstelling die toestemming. Het Openbaar Ministerie gaat door met het onderzoek. En dan komt de rechter bij aan te pas. En wanneer er een veroordeling moet komen, dan kan de rechter dat doen. Niet Jogi of niet Abob of wie dan ook. De rechter alleen kan dat doen. Wij moeten het proces niet in de weg liggen. We moeten die medewerking verlenen om die vervolging door te laten gaan. En die berechting, als dat nodig is, als het zover komt, toch, dan die berechting ook. Dat is ons werk. Wij moeten die ondersteuning geven, conform wet en staat van beschuldigingstelling, politieke ambtsdragers en gewezen politieke ambtsdragers. Dat is wat wij moeten doen, niks anders. Daarom zeg ik, het is zo simpel. Toch? Waarom maken we dit zo moeilijk? Yogi vindt dat het parlement het OM moet steunen. Somoharjo stelt dat hij niets te vrezen heeft en beschuldigingen van onregelmatigheden bij overuren ontkent. Hij zal binnenkort het dossier openbaar maken. NDP'er William Waidu pleit ervoor om de hoge geldelijke voorzieningen van leden van de Nationale Assemblée DNA terug te draaien. Niet alleen voor de rechterlijke macht. Hij stelt dat dit nodig is om het vertrouwen van het volk te winnen en gezamenlijke inzet te tonen. In een interview zei hij dat hij tijdens zijn tijd als DNA-lid geen voordelen voor zichzelf heeft gezocht. Waidu vindt het gepast om ook in moeilijke tijden financiële offers te brengen. Vooral als verplegers en onderwijzers geen salarisverhoging krijgen. Hij volgt de activiteiten van DNA-leden nauwlettend en benadrukt dat zijn voorgestelde veranderingen haalbaar zijn. 6 ambassadeurs boden hun geloofsbrieven aan president Jennifer Siemens aan op 12 maart 2026 in het presidentieel paleis in Paramaribo. De ambassadeurs kwamen uit Cuba, Georgië, Israël, Ghana, Bulgarije en Griekenland. Tijdens de bijeenkomst werd gesproken over het versterken van diplomatieke banden en samenwerking. Ambassadeurs gaven aan trots te zijn op hun vertegenwoordiging en bespraken plannen voor samenwerking op politiek, economisch en educatief gebied. Ze benadrukten historische banden en de wens om huidige relaties te verdiepen. Ook werd er gesproken over samenwerking op het gebied van landbouw, voedselzekerheid en energie. 4 leden van de Nationale Assemblée hebben een amendement ingediend op de wet rechtspositie rechterlijke macht, waarbij de pensioenleeftijd van leden van het Openbaar Ministerie weer op 65 jaar wordt vastgesteld in plaats van de eerder behaalde 70 jaar. Dit amendement, ingediend door Steven Reme, Xiao Bao Zeng, Ronnie Azabina en Rabin Parmesar, wordt maandag 16 maart besproken in een openbare vergadering. De wijziging komt midden in een discussie over de macht en inrichting van het Openbaar Ministerie. Ook wordt het bestuur veranderd naar een college van bestuur met een procureur-generaal als voorzitter. Verder wordt de benoeming van de procureur-generaal beperkt tot 5 jaar, wat meer politieke invloed betekent. De VHP is tegen het voorstel en werkt aan alternatieven. De behandeling zal waarschijnlijk leiden tot verhoogde spanningen. Minister André Misikaba van Volksgezondheid, Welzijn en Arbeid kijkt optimistisch naar de ontwikkelingen bij het Academisch Ziekenhuis Paramaribo, AZP, dat zijn 60-jarig bestaan heeft gevierd. Hij benadrukt dat AZP
belangrijk is voor de zorg in Suriname, met dagelijks ongeveer 2000 bezoekers aan polyklinieken. Hoewel het ziekenhuis vaak in het nieuws komt door fouten, zijn er veel mensen die dankzij AZP medische hulp krijgen en hoop op leven hebben. De regering verwacht meer dan 60 miljoen Surinaamse dollar te investeren in AZP om de kwaliteit van zorg te verbeteren. Investeringen zijn nodig voor verouderde voorzieningen, zoals de renovatie van de spoedeisende hulp en upgrades van operatiekamers en de intensive care. Er is ook een plan om verpleegkundigen uit de Filipijnen aan te trekken om het personeelstekort op te lossen en de zorgkwaliteit te verhogen. Het lokaliseren van verpleegkundigen zal ook worden gestimuleerd via COVAD. Berto Sampi, president-commissaris van Grassalco en Feed, bevestigt dat de activiteiten van Guysure in Guyana zijn stopgezet. Er zijn gesprekken met geïnteresseerden om onderdelen zoals de haven over te nemen. Sampi adviseert de regering om directeur Wesley Rozenhout te ontslaan, omdat er nog veel aan het licht moet komen. De huur van de haven was te hoog en de raad van commissarissen moest ingrijpen om het bedrijf te beschermen. Guysure werd zonder toestemming van de raad opgericht en zonder feasibility-studie. Verder moet onderzocht worden hoe sommige personen aandeelhouder zijn geworden. Minister André Misikaba van Volksgezondheid, Welzijn en Arbeid verdedigde zijn partijgenoot Silvana Afonsua tijdens de Raad van Ministers. Ex-minister Amar Ramadien beschuldigde Afonsua ervan onterecht salaris te hebben ontvangen zonder te werken. Misikaba zei dat Afonsua na haar DNA-lidmaatschap in 2020 solliciteerde en door minister Antoine Elias werd aangenomen. Op basis van de constatering van de ex-minister, dat dus die mevrouw niet wou werken, heeft hij het salaris geblokkeerd. Ik dacht maart 2023. Er kwam een rechtszaak, een kort geding aangespannen door mevrouw Afonsua. En in dat kort geding werd zij in het ongelijk gesteld. En dat is dus het vonnis dat gedeeld is door ex-minister Ramadien. Maar mevrouw Afonsua is daarop in hoger beroep gegaan. En reeds op de eerste zitting heeft de rechter aan haar gevraagd als ze wil werken. Ze heeft toen daarop geantwoord dat ze dat steeds heeft aangegeven, met brieven, verschillende momenten aangegeven. En het is goed door dit ding, want natuurlijk, ik ben niet eerder uitgekomen omdat ik de directie toen heb gevraagd toen dit speelde. Zet alles op een rij voor me. En gelukkig was de huidige directeur ook toen directeur, dus hij kon het een en ander beamen. Nogmaals, op de eerste zitting werd gevraagd aan de mevrouw als ze wou werken. En ze zei daarop ja. Ik heb dat ook meerdere keren per brief aangegeven dat ik wil werken. En de rechter in hoger beroep bij de eerste zitting en de directeur, de huidige directeur, was erbij namens het ministerie in de rechtszaal. Heeft toen opdracht gegeven aan het ministerie om mevrouw Afonsua een werkplek te geven, want dat had ze niet. Dus een bureau, een stoel, werkmiddelen. En dat ze gelijk moest worden ingezet op basis van haar beschikking. Hetgeen ook gebeurde. Het ministerie heeft dat toen ook uitgevoerd. En het salaris dat geblokkeerd was, is gelijk gedeblokkeerd. En kon mevrouw Afonsua weer genieten van haar salaris. Ook heeft de rechter aangegeven dat de periode van 21 maanden waarop ze geen salaris heeft gekregen, dat zij in onderhandeling moest treden met het ministerie om eruit te komen. De rechter heeft dat geprefereerd, maar de rechter heeft toen gezegd, als jullie niet eruit komen, zal ik dan een uitspraak doen. Die onderhandeling is tot nu toe niet uitgevoerd, althans niet uitgevoerd door de vorige leiding. Dus dat ligt op mijn bord en de directie.
Dat zullen we oppakken. En de mevrouw kreeg opdrachten van het ministerie die zij naar tevredenheid heeft uitgevoerd. Dus wanneer de ex-minister alleen een vonnis in kort geding gedeeld heeft en de rest van het verhaal niet vertelt, dan is dat niet het volledig beeld. En het is mijn taak, zeker wanneer het ministerie erbij gehaald wordt, om het juiste beeld aan te geven. Alles wijst erop dat kennelijk vanuit politieke rancune toen is gehandeld. Maar wij gaan de zaak verder rechttrekken. We zijn trouwens al aan de praat met die mevrouw om te kijken hoe we eruit komen dat stukje, zodat de rechter geen uitspraak hoeft te doen, want de zaak is nog pending bij de rechter. Dat is wat op een rijtje is gezet door de directie en ik dacht dat het goed is om dat zo te delen, zodat er niet een halve verhaal zeg maar in de samenleving blijft. De OWOS, de vakbond van EBS, reageert sterk op een memo waarin wordt voorgesteld om managers een maandelijkse toelage van 40.000 Surinaamse dollar te geven. Bondsvoorzitter Marciano Hellings noemt het besluit onaanvaardbaar. Vooral omdat veel gewone werknemers wachten op een verbetering van hun loon. De memo is goedgekeurd door algemeen directeur Leo Brunswijk zonder goedkeuring van de hele directie. Hellings vraagt zich af hoe het bedrijf een verhoogde toelage voor managers kan betalen, terwijl andere werknemers na promoties geen salarisverhogingen krijgen wegens financiële beperkingen. Hij roept om een onderzoek naar het voorstel en de financiële gevolgen ervan. Hellings merkt op dat deze situatie leidt tot veel onrust onder medewerkers die vragen hebben over de scheve beloningsstructuur. De bond vraagt de aandeelhouder van EBS om duidelijkheid over het beleid. Voormalig minister van Financiën Gilmore André Hoefdraad heeft de Nationale Assemblée DNA gevraagd om het besluit van 6 augustus 2020, waarmee hij in staat van beschuldiging werd gesteld, opnieuw te bekijken. Dit verzoek is ingediend door zijn advocaat Merwin Dubois, die vraagt om een oordeel over de juridische en procedurele kwesties rondom dit besluit. Hoefdraad stelt dat er geen nieuwe feiten of omstandigheden zijn die een heroverweging rechtvaardigen. Hij wijst erop dat de procureur-generaal eerder een soortgelijke vordering indiende die werd verworpen. Ook zou hij niet zijn gehoord voor de besluitvorming, wat in strijd is met de wet in staat van beschuldiging stellen politieke ambtsdragers, WIPA. Hoefdraad vraagt DNA om het besluit van 6 augustus opnieuw op de agenda te zetten en een oordeel te geven over de rechtsvragen. Het verzoekschrift is gedateerd op 2 februari 2026. Het ministerie van Economische Zaken, Ondernemerschap en Technologische Innovatie heeft een poster gemaakt met een QR-code die bij 100 supermarkten komt te hangen. De poster zal er ongeveer zo uitzien. Dus dit is de poster die we dus in verschillende winkels op de ruiten of op de muren zullen plakken. En de consument zal dus in staat zijn met een mobiel de QR-code te scannen. En het moment dat je dus de QR-code scant, dan krijg je dus de optie om de winkelprijs van de ongeveer 20 basisgoederen te verifiëren. Wij hebben dus vanuit het ministerie richtprijzen voor de groothandelaren en richtprijzen voor de winkels. Dus als de klant, de consument in een winkel stapt, is het goed om ongeveer te weten welke prijs verwachtbaar is. Dus de consument kan de QR-code en kijken naar olie, zonnebloem, soja, aardappelen, uien, de basispampers, wat het ongeveer mag kosten. Wij verwachten dat Asset D-check
we de consument helpen in die samenleving. De prijs, maar het mag niet een emotioneel ding zijn. Dus de klant heeft een beter gevoel bij wat kan. Maar ook de winkelier gaat zich verplicht voelen om zich te houden aan de prijzen. Omdat de winkelier dus nu weet van de consument is nu op de hoogte van de range, ongeveer de range waarin ze de prijzen mogen verwachten. Dus wij komen dus nu uit met, we gaan 100 winkels nu de komende week beginnen te bestikkeren. Landelijk sowieso. Ik zal ook aan de president vragen, het verzoek is al bij haar om volgende week de launch te hebben samen met haar, de officiële launch, zodat het genoeg bekendheid krijgt en mensen enthousiast worden om inderdaad te scannen. Ze hebben mensen hun bezorgdheid inderdaad geuit van hoe doen we met mensen die geen mobiel hebben of niet zo mobiel savvy zijn. Wij gaan samen met het CDS gaan wij dus ook programma's op televisie, op de radio ontwikkelen om de mensen meer bekend te maken met waarmee we bezig zijn en hoe dat werkt met technologisch. Maar we kunnen dus niet blijven bij de oude systemen, omdat natuurlijk die samenleving nog onvoldoende meegaat. Dus we willen die samenleving meekrijgen. We verwachten dat de meeste mensen een mobiel hebben, of tenminste een familielid die dat wel kan scannen. En dan kan men voor oma of opa, weet je, of iemand die moeilijk ter been is, scannen en die informatie delen met de mensen. Wij zullen dus ook een telefoonnummer en een WhatsApp-nummer vermelden. Zeker op de app zelf. Heel makkelijk, er is een chatmode aan de onderkant, modus, waar mensen dus heel makkelijk kunnen aangeven van bij winkel zo is dat artikel te duur. Het mag in heel simpel Nederlands of whatever taal de mensen gebruiken. En wij trekken dan erop uit met de ECD. Er komen ook programma's voor mensen zonder mobiele telefoon of technische vaardigheden. Het Openbaar Ministerie heeft de Nationale Assemblée gevraagd om enkele voormalige ministers, waaronder Bronto Somoharjo, Gilmore Hoefdraad en Riyad Nurmohamed, in staat van beschuldiging te stellen. Het parlement moet eerst toestemming geven voor verdere stappen. Het OM heeft echter geen details over de zaak en wacht op de reactie van de Nationale Assemblée, waarvan het nog onbekend is wanneer deze het verzoek zal behandelen. Ook is bekend geworden dat tegen voormalig minister Ammar Ramadin aangifte is gedaan wegens verduistering van goederen ter waarde van 1 miljoen Surinaamse dollar. Minister André Mizikaba meldde dat na onderzoek bleek dat de goederen niet meer te traceren zijn. De zaak is nu bij de politie en het vervolg hangt af van het onderzoek door justitie. Mizikaba is niet gelukkig met de situatie, maar erkent dat misbruik van positie zulke gevallen kan veroorzaken. Assembleevoorzitter Ashwin Adhin zal deze kwestie donderdag 12 maart behandelen na een fractieleidersoverleg. Volgens het OM is er genoeg bewijs voor vervolging. Hoefdraad wordt verdacht van onregelmatigheden met staatsmiddelen bij de Surinaamse Postspaarbank. Nur Mohamed wordt onderzocht vanwege problemen rond het Pan American Real Estate woningbouwproject. Somoharjo staat onder verdenking voor misbruik van middelen en bevoordeling van een bevriend bedrijf. De uiteindelijke beslissing over de vervolging ligt bij DNA. Minister André Mizikaba van Volksgezondheid, Welzijn en Arbeid zegt dat het bestuur van het Staatsziekenfonds SZF de volledige autoriteit heeft om zaken op orde te stellen. Zoals u weet is er het onderzoek bij SZF nog steeds gaande door onafhankelijke derden. Er is een accountant, een jurist en in ieder geval 3 deskundigen die kijken naar de zaak. Het is goed om te vermelden dat de statuten van het SZF aangeven
dat de algemene leiding van het fonds ligt bij het bestuur. De algemene leiding. En natuurlijk in de uitvoering heb je een directie die op basis van het kader dat geschept wordt door het bestuur functioneert. We hebben een situatie gehad waarbij er tientallen mensen in dienst zijn genomen in een kort tijdsbestek door de in ongenade gevallen directeur. En de tientallen mensen zijn buiten de personeelsformatie en salarisschalen in dienst genomen. Want de statuten zeggen ook dat een personeelsformatie en de salarisschalen vastgesteld moeten worden door het bestuur. En wanneer dat is gedaan, dan gaat de directie dan verder in de uitvoering. Nu zijn alle salarisschalen en personeelsformatie door elkaar gehaald. Dus dan begrijpt u dat het bestuur dan zaken weer op orde moet stellen, want zij zijn verantwoordelijk voor het vaststellen van die formatie. Dus in dat kader heb ik het bestuur gevraagd en mandaat gegeven om in deze toch wel moeilijk vaarwater waar het SZF gekomen is, om rustig te kijken, wat gaan we doen met de mensen die in dienst zijn genomen? Wie gaan we houden, wie gaan we niet houden? En natuurlijk in samenspraak met de directie. Wat ik dus begrijp is dat de directie een aantal mensen de wacht heeft aangezegd, terwijl ze nog bezig waren met het bestuur. Kennelijk hebben ze gehandeld vanuit, wij hebben de zeg maar, mandaat in de uitvoering, maar het bestuur was ook bezig met hun. Dus ik denk dat het goed zou zijn als ze zouden hebben gewacht op het bestuur. Dat is niet gedaan. Dus het bestuur heeft toen geschreven naar de directie en gezegd, we zijn niet eens dat de mensen de wacht zijn aangezet. We zijn nog bezig om goed te kijken hoe en wat. Dus op een gegeven moment kwam de stafleden kwamen op het podium en die hebben een brief geschreven naar het bestuur om te zeggen, we zijn niet eens met uw besluit dat u de mensen die ontslag hebben gekregen, dat u dat gaat terugdraaien. Die brief, een CC-schrijver, heeft mij maandag bereikt. Dus voordat ik lees haar briefje, Lukubu Samo doen aan haar briefje, was dat ding al buiten. Dus de vraag is, was de intentie dit vanaf het eerste moment om het buiten te laten komen? Want ik begrijp het niet. Wat iedereen bij SZF moet begrijpen, vanaf directie tot staf tot wie dan ook. Elk ding van SZF dat op deze manier naar buiten gaat, u bent bezig uw eigen glazen aan diggelen te slaan. Dat moet men begrijpen. Want wat is het nut dat een brief die stafleden schrijven aan het bestuur, wat is het nut om dat buiten te laten lekken? Dus ik doe een beroep op iedereen bij SZF. En het moet duidelijk zijn voor de directie, de algemene leiding van het SZF ligt bij het bestuur. En in deze fase waar personeelsformatie door elkaar is gehaald en salarisschalen door elkaar zijn gehaald, heeft de directie mandaat om dit terug te brengen naar normalisatie. En ik vraag dus de directie om mee te werken daaraan. En ik vraag de stafleden om rust te houden. We hebben geen baat bij dat alles van SZF op straat ligt. En ik ga niet ervan uit dat mensen daar rondlopen met allerlei vreemde intenties. Ik denk dat iedereen uw werkplek, ik ga ervan uit dat u wil dat uw werkplek in rust is. En dat er vrede is op uw werkplek. En dat uw werkplek niet kapot gaat, want dan heb je geen brood meer. Ja, dus we doen daarom een beroep op iedereen, op alle partijen daar. En ik herhaal, het bestuur in deze fase van toch wel wat onstuimig weer, heeft het bestuur mandaat om de zaken strak te trekken. En we vragen iedereen om daaraan mee te werken. Het bestuur moet de situatie onderzoeken en de verantwoordelijke taken van de directie handhaven. Bij de Stichting Volkshuisvesting Suriname, SVS, ontstond chaos na de verspreiding van een nepbericht op sociale media. Deze flyer, afkomstig van de NDP-propagandapagina Purple Power,
leek aan te geven dat woningzoekenden zich konden registreren voor een woning. Veel mensen kwamen naar de stichting uit angst een kans te missen. Directeur Sherwin Valies gaf aan dat de flyer niet officieel was en dat de onrust voortkwam uit misleidende informatie. Hij verduidelijkte dat er tijdens een persconferentie alleen was gesproken over een woningbouwproject. NDP-sympathisanten proberen de schuld van deze situatie bij politieke tegenstanders te leggen, wat niet juist is. Ruben Ravenberg, de algemeen directeur van de Stichting Bosbeheer en Bostoezicht, is per 10 maart geschorst door minister Stanley Suropawiro van Grondbeleid en Bosbeheer. Hij behoudt zijn salaris en arbeidsvoorwaarden, maar moet zich onthouden van werkzaamheden. De schorsing is bedoeld voor een intern onderzoek door het bestuur. Ravenberg meldt dat er onduidelijkheid is over zijn arbeidsovereenkomsten en zegt dat de regering verantwoordelijk is. Laat mij duidelijk zeggen hoor, ik heb het daar gezien ontslag aangezet. Ik heb geen enkele schrijver gehad wat ontslag aanzegging betreft hoor. Ik heb een schrijver gehad waarbij mij meegedeeld is dat ik vanaf morgen voorlopig ben bij geschorst om een en ander zaken te checken. Ik kan niet zeggen, dat ding is, ik had op 19 februari een bespreking met het bestuur. En ze kwamen van ja, ze zagen 2 contracten van mij, 1 van 5 jaar, 1 van onbepaald. Maar die tweede, die maakt die eerste ongedaan, dat weet ieder. En zij vonden voor die tweede is er geen missie voor of zo. Dat ze verwezen dat moet u dan bij de regering zoeken, niet bij mij. Ik bedoel, een fout van een werkgever, kan je dat bij de werknemer gaan zoeken. Als jullie vinden dat moet zijn, dan maak het in orde. Ja. Maar toen ik wegging waar de zaken, toen belden andere mensen me om te vragen van of ik Bronte had ontmoet. Want het bleek dat Bronte toen in de vergadering is gegaan. En die mensen hebben gevraagd van wat hebben jullie kunnen vinden. En die mensen hebben gezegd, we hebben niks bij die man kunnen vinden. Die man is kundig, hij doet zijn werk goed. En Bronte is antwoord van ja, maar we hebben die stoel nodig. Die man moet plaatsmaken, we moeten kijken hoe we het gaan doen. Dus toen hebben mensen me dan op de hoogte gezet. Toen hebben ze gezegd, oké, goed dat ik het weet. En wie schetst mij 2 weken geleden, op de maandag kwam mijn secretaris bij me en hij zei me, de minister wil u morgen om 10:30 spreken. Dus ik ga daar en 10:30 is de minister er, de secretaris en die Bronte die kan vragen of hij zogenaamd de vergadering mag bijwonen en zo. En toen kwam de minister met iets van ja, we hebben gecheckt, 2 contracten en het bestuur heeft geadviseerd dat u uw functie ter beschikking moet stellen. En toen was ik door de dollar heen, dus, want mensen moeten me niet als een grappenmaker zien. Toen heb ik de minister gezegd en Bronte van kijk, komen jullie niet met geintjes op me af. Als jullie die post willen hebben, zeggen jullie die jullie willen die post hebben. Maar komt u niet met die rammel daar die men daar heeft geschreven. Dat ga ik niet accepteren. Ik ben niet een leegloper die hier is gekomen. Ik ben van mijn toppositie van de SWM weggehaald om te dienen bij de SBB. Ik was geen leegloper. En u ziet mijn CV. Ik ben geen leegloper of zo. En toen was het wel een beetje, want ik was wel boos. En toen kwam Bronte eruit om te zeggen van niet wij hebben die post nodig. De NDP heeft die post nodig. Ik heb ze gezegd, ik ga daar bij audiëntie bij de president om te weten. Niet, maar ik had zelf gezegd, ik ga eerst met de president praten en dan horen jullie. Dus na het gesprek heb ik een verslag gemaakt van het gesprek. Ik denk dat ze ook heeft verrast. En ik heb het voor de minister opgestuurd, het bestuur en de president. Dus en afgelopen vrijdag hoorde ik de president nog bij de persconferentie zeggen van, heeft niemand opdracht gegeven om iets bij SBB te komen doen. Mensen daar te komen weghalen. Dus ik wacht op oproep van de president om dit te bespreken. Maar ik zie heel wat zaken hoor die ik denk van, je hoort heel wat dingen. Maar 1 ding kan ik zeggen. Werkelijk heeft een vriend me zeker 3 maanden geleden geweld van. Intern is men bezig aan je stoelvoeten te zagen. En het wordt dan dingen. En vandaag belde hij me dat ik Toby Timothy Paheer to reply. Want hij had het. Dus die mannen zijn bezig, laten we kijken. De schorsing van Ruben Ravenberg, de algemeen directeur van de Stichting voor Bosbeheer en Bostoezicht, SBB, heeft geleid tot een juridisch conflict met het ministerie van Grondbeleid en Bosbeheer, GBB.
De schorsing begint op dinsdag 10 maart. Ravenberg wil zich verzetten tegen het besluit en is van plan om gewoon naar zijn werk te gaan. Minister Stanley Suropawiro houdt vast aan de schorsing en zegt dat deze volgens de regels is genomen. Ravenbergs advocaat Murwin Dubois heeft juridische stappen aangekondigd en beweert dat de schorsing niet voldoet aan de wettelijke voorwaarden. De bondpersoneel SBB zegt dat ze niet op de hoogte was van een circulerende brief met zorgen over de directeur en roept op tot rust onder personeel. De situatie kan leiden tot een juridische strijd en spanningen binnen de organisatie. Het bestuur van de Stichting voor Bosbeheer en Bostoezicht heeft Dwight Pinas voorgedragen als waarnemend algemeen directeur, aangezien de huidige directeur is geschorst. Dit besluit is genomen om de continuïteit van de organisatie te waarborgen. De minister van Grondbeleid en Bosbeheer is gevraagd de benodigde stappen te ondernemen. De brief is ondertekend door R. Lala. De leiding van de ABOP is niet tevreden met hoe de situatie rond SBB-directeur Ruben Ravenberg wordt aangepakt. Dit werd besproken in een recent gesprek tussen Ravenberg, ABOP-voorzitter Ronnie Brunswijk en ABOP-secretaris Marinus B. op initiatief van Wensley Rozenhout. De partij vindt dat Ravenberg, die wegens zijn expertise werd voorgedragen, niet correct wordt behandeld, maar benadrukt ook dat iedereen verantwoordelijk moet zijn voor zijn daden. Brunswijk ontkent dat hij Somo Hartjo zou hebben gesteund in hun gesprek en vraagt Ravenberg om in de toekomst direct contact met hem op te nemen bij problemen. De uiteindelijke beslissing ligt bij president Jennifer Simons. Assembleelid Puitini Atompai van de NPS vindt dat politici geen hoge salarissen van de overheid moeten ontvangen. Hij stelde dat wie veel wil verdienen buiten de politiek een baan moet zoeken, bijvoorbeeld bij staatsolie. Dit zei hij in reactie op opmerkingen van andere parlementariërs over hun kosten. Atompai heeft een voorstel ingediend om ervoor te zorgen dat niemand meer verdient dan de president. Hij gelooft dat dit zal laten zien wie werkelijk om de belangen van het volk geeft. Verder uitte hij zijn kritiek op het gebrek aan investeringen in onderwijs en het trage besluitvormingsproces. Atompai blijft kritisch over beleid en wil zich blijven inzetten voor het algemeen belang. Minister Adeline Weineman van Financiën en Planning samen met doctorandus Iris Sandel zal de annual meetings of the Board of Governors van de Inter-American Development Bank bijwonen. Tijdens deze vergadering worden de resultaten van het afgelopen jaar gepresenteerd en strategieën ter goedkeuring aangeboden. Er zullen gesprekken plaatsvinden met lidlanden en internationale instellingen over lopende programma's en technische ondersteuning gericht op prioriteiten van de regering. De bijeenkomsten zijn van 11 tot 14 maart 2026 in Asunción, Paraguay. De vooruitstrevende hervormingspartij VHP stelt dat de rechtsstaat en het gelijkheidsbeginsel belangrijk moeten blijven in de zaak van voormalig minister Riyad Nur Mohammed. Ze geven aan dat in staat van beschuldigingstelling niet betekent dat iemand schuldig is, maar een stap is voor een eerlijk onderzoek door de rechter. De VHP benadrukt het belang van gelijke behandeling voor iedereen, ongeacht politieke achtergrond, en vindt selectieve toepassing van het recht onacceptabel. Ze hebben vertrouwen in de onafhankelijkheid van de rechtsinstituten en roepen op tot terughoudendheid en respect voor de procedures. PL-fractieleider Bronto Somo Hartjo is niet bang voor het verzoek van het Openbaar Ministerie OM om hem in staat van beschuldiging te stellen. Hij zegt dat hij niets te verbergen heeft en ziet het verzoek als een kans om de waarheid te laten zien.
Somoharjo heeft geen oproep of verhoor betreft de zaak gehad en verwachtte dit verzoek. Hij wil niet lobbyen om vervolging te voorkomen, omdat hij vindt dat iemand met een schoon geweten niets te vrezen heeft. Somoharjo heeft gesproken met DNA-voorzitter Ashwin Adhin, die bevestigde dat het OM een brief had gestuurd. Somoharjo wil niet gebruikt worden om de coalitie te schaden en hoopt dat er binnenkort een vergadering komt om het onderzoek te bespreken. Hij meldde dat het nieuws kwam tijdens zijn vaste maand en heeft zijn gezin geïnformeerd over de situatie. De financiële middelen voor hospitaliteitstoelagen zijn overgemaakt met een totaal van 117 miljoen Surinaamse dollar. Dit omvat onder meer overbruggings-, wervings- en behoudtoelagen voor ziekenhuispersoneel voor de periode januari tot maart 2026, kledingstoelagen voor dit jaar 2026 en bijdragen aan het regionaal ziekenhuis Wanitsa en streekziekenhuis Marwina. Het ministerie van Financiën en Planning benadrukt dat vakbonden een ultimatum hebben gesteld over de uitbetaling van deze toelagen en roept zorgpersoneel op om de zorg continu te waarborgen. De overheid wil ondersteuning bieden tijdens de overgang naar een nieuwe loonstructuur. Minister Weinerman en directeur Fernandes bevestigen dat de overmaking volgens procedures is gedaan en de centrale bank heeft het bedrag overgemaakt naar Finabank voor verdere distributie naar ziekenhuizen. NDP-parlementariër Jennifer Vreedzaam bekritiseert de voormalige regering van president Chan Santokhi omdat zij de verplichting om een verklaring van inkomen en vermogen VIV in te dienen niet heeft ingevoerd volgens de anticorruptiewet. Met een nieuwe ministeriële beschikking is deze verplichting nu wel van kracht. Wat betekent dat nieuwe publieke functionarissen moeten registreren, terwijl de vorige niet vervolgd kunnen worden voor corruptie. Vreedzaam wijst erop dat veel wetten zijn omzeild en waarschuwt voor politieke gevolgen van beleidskeuzes. Ze benadrukt de noodzaak om voorzichtig te zijn met toekomstige wetgeving.